Yo mensen, toch weer kijken deze nieuwe voorspellingsvideo. En eindelijk, hij is weer terug. Na lange, na een week wachten, hebben we weer een voorspellingsvideo. De wedstrijd Feyenoord tegen Willem II. En hiernaast zien we de opstelling. Ik ga hem bij deze maar weer opnoemen. In het doel, hij is weer terug. Justin Bijlo op de plaats van Marsman. Voor de rest hebben we Gitarda, Bottekin, Senes Simulatia, Ver, Diemers, Toornstra, Berghuis, Linssen en Haps. Dat zijn de basisspelers. Op de bank nog Marsman, Ten Hove, Nieuwkoop, Spahic, El Batsouai, Kokju, Conte, Sinisterra, Prato, Bojnik en Jurgensen. Een verrassing dus is dat Bijlo weer terug is. Hopen dat hij goed gaat keepen. Wat gaat het worden? Ik denk voor Feyenoord een 2-1 overwinning. Wat denken jullie? Laat die onder weten in de reacties. Dan zeg ik bedankt voor het kijken aan deze video. Druk op het duimpje gedaan. En ook weer een wedstrijd na aflevering. En morgen vergeet niet te kijken. En dan zeg ik, zoals altijd, dat is nu. Doei!